Aquarius, klankmeditatie, jouw belangrijke taak. Ga gemakkelijk zitten. Zet je voeten stevig op de grond en sluit je ogen. Ontspan en word innerlijk stil. De mens is een conglomeraat van bewustzijnsaspecten. Sommige bewustzijnsaspecten zijn al gezuiverd. Andere zijn altijd zuiver geweest en zijn dus deel van het individu, niet langer afgescheiden en daarom disharmonisch. Zij vormen een eenheid. Andere bewustzijnsaspecten zijn negatief, destructief en zijn daarom afgesplitst. Het is de taak van ieder mens om in iedere incarnatie deze bewustzijnsaspecten samen te voegen, te verenigen en op te nemen.
Wat een waardigheid geeft het jou als je bedenkt dat je een belangrijke taak in het belang van de evolutie op je neemt. Ieder mens vervult een reusachtige taak in de algehele evolutie. Een entiteit die niet aanbiedt om zo'n taak te vervullen, mag dan misschien heel vrij, gezuiverd, ontwikkeld en harmonisch zijn, maar die draagt niet bij aan de evolutie wat jij wel doet. Het uitvoeren van die taak geeft je een grote waardigheid. Deze waardigheid is veel belangrijker dan het tijdelijke lijden dat voortkomt uit het niet weten wie je bent.
Vergeet nooit dat je niet je lelijke eigenschappen bent. Maar er is een verschil tussen het volkomen negeren van die lelijke eigenschappen of je er bewust van zijn. Het is noodzakelijk de lelijke aspecten als een deel van je te erkennen en er verantwoordelijkheid voor te nemen. Pas dan kun je echt begrijpen dat je die lelijke aspecten niet bent. Het is mogelijk verantwoordelijk voor die lelijke aspecten te zijn
zonder te geloven dat ze je enige werkelijkheid vormen. Alleen als je de verantwoordelijkheid voor ze neemt, kun je tot het wonderbaarlijke besef komen dat je ze niet bent. Je beseft dan dat je alleen maar iets met je meedraagt waar je voor een bepaald doel verantwoordelijkheid voor hebt genomen. Visualiseer voor nou 5 minuten dat je de waardigheid voelt van jouw belangrijke taak en kom dan langzaam terug. Dank je wel.